En het is vandaag zover. Het is het laatste presentatie, de eindejaarspresentatie van onze studenten van de Design Academy Aruba. De Design Academy Aruba, daar hebben meerdere studenten samengewerkt aan verschillende projecten. Dat is van grafische vormgeving tot tekeningen tot keramiekprojecten. En zij hebben eigenlijk allemaal eigen werkstukken, kunstwerken gemaakt, maar ook grafische designs gemaakt die zij graag willen presenteren aan Aruba. Wij zijn ongeveer 1,5 jaar geleden begonnen, dus dat is nog niet zo heel erg lang. Onze eerste lichtingsstudenten zitten nu in het 2e leerjaar en in totaal duurt de opleiding 4 jaar. Dus we hebben een 4-jarige mbo-opleiding niveau 4 in Aruba op kunst- en cultuurgebied. Dus de opleiding heet Art and Design en daarmee zijn we ook de enige die een Art and Design opleiding hebben in het Caribisch gebied. En graag willen wij vandaag laten zien wat onze studenten allemaal voor spullen hebben gemaakt. We hebben eigenlijk 2 soorten projecten wat jullie vanavond gaan zien. Het ene project is het project van onze mbo-studenten. Zij hebben verschillende werkstukken gemaakt gedurende het jaar. Dat zijn bijvoorbeeld het logo-ontwerp van de Coral Academy, wat vanavond revealed zal worden. So it's a very exciting moment. En het andere project, dat is een keramiekproject. Dat doen we samen met het Stimuleringsfonds. Zij hebben ons ondersteund om totaal 60 jongeren de mogelijkheid te geven tussen de 12 en 28 jaar om gratis deel te nemen aan een keramiekproject. Dus het is ontzettend leuk om te zien wat zij voor dingen hebben gemaakt en ontwikkeld. Ja, we hebben zeker al nieuwe studenten. We hebben wel nog plek voor een aantal studenten meer. En we vinden het vooral heel leuk als het gewoon hele creatieve studenten zijn die graag verder willen in kunst en cultuur en ook een stukje designopleiding op Aruba. Jullie kunnen ons bereiken via de website www.designacademyaruba.com.